aan dat men de deur op een kier houdt voor elkaar. En daar is ook een andere reden voor. Want als ze bijvoorbeeld met de PvdA willen gaan praten en de PvdA weet dat bijvoorbeeld met GroenLinks niks meer kan, dan kan de PvdA torenhoge eisen stellen. Ja, precies. Dus ze hebben daar ook tactische belang bij om te doen om de deur voor GroenLinks zeg maar open te houden. Ja, ja, ja. Maaike, ja, ander nieuws. Er komen toch geen strengere regels voor het woord asielhoppers. Ja, asielhoppers. Dat zijn dus mensen die van het ene Europese land doorreizen naar het andere Europese land en dan overal een verblijfsvergunning aanvragen. En voordat ze echt uitgewezen zijn, zijn ze alweer doorgehopt naar het volgende land. En dat gaat veelal om mensen uit veilige landen, zoals Marokko en Algerije. Dus mensen die niet echt op de vlucht zijn voor oorlog. En op deze manier krijg je helemaal geen grip op ze en verdwijnen ze in de illegaliteit. Nou, de Europese Commissie wilde daar strengere regels voor maken. Zo wilden ze onder andere meer detentieplekken, zodat ze dus vastgezet kunnen worden voordat ze alweer verder gehopt zijn naar het volgende land. Maar het Europese Parlement, onder leiding van Sophie in het Veld, Europarlementariër voor D66, liggen nu dwars. Dus die gaan die strenge regels tegenhouden. En volgens de Telegraaf is het zelfs zo dat ze gaan voor versoepeling in plaats van verscherping van dit beleid. Siep? Nou, dit raakt natuurlijk, het is niet helemaal hetzelfde, maar dit raakt het thema waarmee de formatie mislukt is. GroenLinks, en tot op zekere hoogte D66, die willen de toegang van asielzoekers uit Afrika en het Midden-Oosten, maar zeker uit Afrika, niet al te hard aanpakken. Dus de Europese Commissie, dat wil zeggen heel Europa eigenlijk, maar inclusief Nederland, is bezig deals te maken met Afrika, met Libië bijvoorbeeld, om te voorkomen dat mensen überhaupt deze kant opkomen. En dat geldt ook voor die asielhoppers. Dus het is een acuut politiek probleem, tevens, zou je kunnen zeggen. Maaike, de Amerikaanse president Trump, hij heeft vandaag een bijzondere ontmoeting. We hadden het eerder deze ochtend al over Trump, omdat hij in opspraak is geraakt. Hij zou mogelijk geheime informatie hebben gelekt over IS.